Wat een avontuur. De fantasierende giraf. Dikkie! Hé, dat is net eerlijk. Doe je, wat je nou? Dikkie, nou is het ook. Dat past me toch net. En jongens, wat zelt dan? Wij gaan even poppenbordsen. Net op de vliering komen, hè? Want dat is vast te gevaarlijk. Nee. Hé, zeg dat. Wat een apart boek. Ja. Het wondere Pistenboek. Wat zou erin staan? Sjen? Ja. Net weer. Zie, dat kan net. Dat kan wel, Raf. Dat kan net. Dat kan juist wel. Nee, dat kist toch net. Als ik nou zes van wel, dan ken ik dat toch? Dat bepaalt Sto net van mij. Net één kind dat. Nou, ik wel. Net weer. Wel weer. Hallo? Gaat het goed, je? Dit klinkt net echt gezellig. She zei dat ze maar de holle in de wolken komen kennen. Ja, Raf, dat is dus zo. Nou, ik vind dat echt heel dom, want dat kind dus net. Nou, ik ken het wel. Ho, even stil. Oh, Jemig. Sa, even rest. Ja, waarom zou ze net mooi haar hollen in de wolken wezen kunnen? Waarom net? Waarom net? Ben je een koekeloeris of zo? Wij hebben een hele lange nekken. Ja, dat klopt. Maar toch net zo lang dat wij in de wolken komen kennen. Ik ben als wol benijd. Ja, hoe dacht ze dat dan, She? dat zul ik je hem schilderen. Leuk. Stel die voor. Ja, ja. Stil nou. Stel die voor. Wij strekken ons nekken helemaal uit. Wow, wat gebeurt er? Wij gingen omheen. Vet. Huh? Hé, daar ben je wij toch? Joejoe. Oh, hoi, Grossen. Maar dit kent toch net? Nou, dat is juist het toch? Met die eigen eigen. Wow, ja, machtig. We binnen er haast. Wow, cool. Ik word een beetje bang, denk ik. Ach, kom. We gaan nog heen. Echt? Zij heeg als een vleentuig? Wow, ja. Kind dat? Ja, let maar eens op. Woehoe! Wat mooi. Wat leuk. En wat heeg. Wat heeg. Kom, we gaan nog heger. Maar... Stel die voor. Wij gaan naar de ruimte. Maar ik ga echt de vrij. Hé? Is dat Siebe? Siebe? Siebe-satelliet. Hé, Joch. De zinnen. Poeh. Dit is wel heel warm hier. Ja. Is dat vol? Ja.
En ik heb je ook wel genoeg, jongen. Oké. Dan gaan we wel weer waarom. Wauw, dat wie leuk. Heel vet. Maar dit... Huh? Wie dit nou echt? Of... Maakt het dat wat uit? Al wie het fantasie, het wie wel heel vet. Ja, en maar die fantasie kist overal komen. Ik kist van alles beleven. Leuk, hè? Heel leuk. Oké. Ik fantaseer je nou oor... Wat een avontuur. Wow, is dat wel? Jongens, stap eens kleren. Probeer eten. Kom, ga je mooi. Ja. Maar dit blijft dus geheim, ja? Als Peppy erachter komt? Ja.